Jij moet niet vragen, des verboden om te weten, wat einde voor mijn leven, wat voor jou, die Gode zal geven, o Leukonoe. En moet niet jij Babylonische nummers toets niet. Hoeveel beter is dit om alles wat gebeurt te verderen? Zal Jupiter ons nog bij winters toelaten, of is dit de laatste een? De winter wat nou, die Tyrense zee, die een kransen van puinsteen breekt. Wees wijs, maak wijn schoon en beperk die landhoop tot een kort tijdperk. Terwijl ons praat, gaan die kwaadwillige tijd weg. Grijp die dag, vertrouw naïef, zo min als mogelijk die toekomst. Is het niet verbazend niet dat die woorden carpe diem, wat eeuwenlang als uitdrukking van vrolijk optimisme gebruikt wordt, uit een gedicht komt wat zo ernstig of zelfs tragisch klinkt? Dit is 2040 jaar geleden geschreven, toen Horatius 42 jaar oud was. Dit was niet de laatste winter van zijn leven niet. Jupiter heeft hem nog 15 jaar gegeven, maar hij heeft werkelijk precies op die drempel van de winter gesterft, op de 5e dag voor de kalenders van december van het jaar 746 vanaf de stichting van Rome. Of zoals ons vandaag zien op de 27 november van de 8e jaar voor Christus. En als ik die woorden voor Christus zie, ik stel mij voor hoe verbaasd Horatius zou wees terwijl hij die gedicht heeft geschreven en aan de toekomst heeft gedenkt, als ons gewoon verteld heeft dat de grootste veranderingen in de rijkende wereld, zelfs die verandering in de manier waarop mensen die jaren van zijn eigen leven tellen, zal niet gebeuren niet als gevolg van zijn machtige vrienden in Rome, zoals die keizer Augustus niet, maar als gevolg van een klein dochtertje wat nou nog maar een paar jaar oud is, Mariam is genoemd en in die verre provincie van het Romeinse Rijk, genaamd Galilea, woont. Toen ik hier die gedicht in Latijn lees, is ik altijd verbaasd dat ons hier die woorden kan lezen, precies zoals miljoenen mensen voor duizenden jaar lezen. Romeinse keizers, mensen wat die Nieuwe Testament geschreven heeft, voor wie het al een bekende oud gedicht was, en die grootschrijvers wat de literatuur geschept, wat de hoeksteen is van dezelfde talen, waarna ik hier die gedicht weer vertaald heb. Ons weet niet of Leukonoe de naam van een rechte vrouw was niet. In de Grieks betekent het wit geest, waarbij leukos betekent wit of zuiver, zoals in de woord leukocyten, witcellen of leukemie, wit bloed, en nous betekent geest, zoals in de woorden noosfeer, cognitieve of gnostic. En de naam past perfect bij de raad om onze gedachten zuiver te houden van bekommernissen en problemen, alsof ons sediment uit wijn filtert en om elke dag te genieten, net zoals dit is, want ons weet nooit wat de toekomst zal brengen. Toen ik quaeseris, stirne fas, quem mihi quem tibi, finem dide derint, Leuconoe, nec Babylonios, temptaris numeros, ut melius, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et ascarpe diem, quam minimum credula postero.